Na een jaar van afwezigheid ging dinsdagmorgen de fietsvierdaagse van start. In diverse tijdsblokken kon gestart worden aan de 60, 45 of 30 kilometer lange routes. Al was het voor de organisatie door alle omstandigheden nog tot op het laatste moment een flinke puzzel. Nou ja, het is natuurlijk wel met de corona dat we aangepaste regels hebben. En met de watersnood hebben we natuurlijk ook aangepaste routes. En het is natuurlijk wel allemaal extra in gang gezet moeten worden. Maar zoals jullie kunnen zien is het nu op dit moment, loopt het lekker rustig door. En de mensen zijn weer blij dat ze mogen fietsen. Dus. Ja, je zei al, door de watersnoodramp, ja, dan moet je toch weer gaan improviseren. Ja, want bijvoorbeeld woensdag hadden we routes langs de Maas op en vooral aan de uiterwaardekant. En er zijn verschillende routes niet begaanbaar. Dus daar hebben we de routes van vrijdag zijn verplaatst naar woensdag. Dus dinsdag en woensdag kunnen we zeker fietsen. En donderdag misschien met een kleine aanpassing. En vrijdag gaan we ook wel gewoon dus met de routes. Waar gaan de fietsers zoal naartoe? Ja, eigenlijk verschillende routes, alle kanten op. Dus we gaan richting Vredepeel, we gaan richting Wansum, we gaan richting Helenaveen die kanten. Dus eigenlijk alle windrichtingen gaan de routes naartoe. Maar het thema is water, dus ja, dus eigenlijk in alle routes zit wel water verweven. Heel veel plekjes die we eigenlijk nog zelf niet eens kenden. Maar waar we achter komen van, hé, is dat er ook nog? Ja, dat is eigenlijk heel toepasselijk gekozen, het thema. Ja, het is net of we een waarzeggersbol hadden, maar ja, dat is toch niet? Nee. Maar zoveel water hadden we eigenlijk niet gewild. En we wilden ook gewoon eigen fietsen. Waterfietsjes hebben we niet, dus ja. En waar het normaal gesproken binnen in drukte van belang is het deze editie nagenoeg uitgestorven door de aangepaste vorm van inschrijven. Wel in aangepaste vorm, dus echt met digitale inschrijvingen. Dus met de dagkassers, die hebben we nu op dit moment niet. Maar met de digitale inschrijvingen loopt het ook allemaal wel lekker. Dus op het moment staan we met 530 deelnemers. Dus, Ja, en ja, het is lekker overzichtelijk. Niet zo hutje-mutje vol als in de zaal. Nee, er zit een lekkere doorstroming door. Dat is toch ook wel een voordeel met de tijdsloten. En de mensen houden zich er heel goed aan. Dus ja. Ondanks dat deze editie door corona anders dan anders verloopt, blijven de vrijwilligers de fietsvierdaagse trouw. We hebben dit jaar geen stempelposten, ook in verband met de corona. Dus het is de mensen die komen hier en schrijven hier in en gaan dan op route. En ze kunnen zelf kijken of ze onderweg een cafeetje of een restaurantje aandoen. Maar voor de rest zijn er geen stempelposten. Maar alles eromheen om de regels te waarborgen moeten we toch vrijwilligers hebben. Dus daar zijn we ook hartstikke blij mee dat we ze allemaal weer paraat hebben gevonden. Ja, en de vrijdag is normaal gesproken één groot feest. Wat gaat er gebeuren? Nou, dit jaar niks in verband met corona. Dus we hebben vrijdagavond wel een afsluiting met vrijwilligers. Maar overdag is er bij de Witte Hoeve niks te doen. Dus geen loterij, geen nazit, geen gezellig napraten over hoe het was. Jammer genoeg, maar het is zo.